vrouwen van Pinkie.nl. Ik ben hier vandaag samen met Sarah. Mijn dochtertje van 7 jaar. En wij gaan vandaag de Bamboozle Challenge doen. Deze hebben we al een paar weken liggen. En nu hadden we zoiets van, we gaan hem doen. Het is zondagochtend, het is 11 uur. En wij gaan naar Jelly Beans proeven. Ja, ben je benieuwd hoe wij het samen gaan doen? Kijk, iedereen wel weet hoe de challenge werkt. Er zit een wiel, een ding bij die je moet draaien. En dan moet je smaak uitkiezen. Er zijn lekkere smaken, zoals limoen en zo. Maar er zijn ook vieze smaken, toch? Ja. Zoals? Klopt. Stinkende sokken. Stinkende sokken. Nou, en nog veel meer. Ik ga niet de smaak zeggen welke wat is, denk ik. Dan weet ik niet of we het nog durven te proeven. Ik ga hem er wel bij houden. We hebben hier een bakje staan voor als het echt te vies is en een glas water. En Sterre hoeft van mij niet de zwarte te doen. Maar ik zie hier helemaal geen zwarte in zitten. Of zijn dat toch gewoon? Ik weet het niet. Nee, dat is bruin. Even kijken hoor. We hebben... Ik zie stinkdierspray hier niet in zitten in deze variant. Dus ik weet niet of er twee varianten zijn. Geeft niet. Wij gaan gewoon draaien en we zien het wel. Ik vind het niet zo heel erg als hij er niet in zit. Ik heb geen idee. Nou, we gaan draaien. Jij mag eerst. Oh, mijn vinger zit ervoor. Wacht maar. Ja. Even kijken hoor, dat is... Volgens mij Tutti Frutti of Stinky Socks. Dus fruit, een beetje fruitsmaak of stinkende sokken. En dan is dat volgens mij dit? Nee, andere. Denk ik. Ja, nee, ik denk deze. Kijk aan. Oh, wacht. 1, 2, 3. Ga zitten, niemand ziet jou. Hoe smaakt die? Ah. Ja, even serieus. Gatver, denk ik. Denk je? Ja, je zegt nou gatver omdat ik het zeg. Hoe smaakt die? Dit is Stinky Socks. En jij? Is die lekker of niet? Ik denk als je hem echt vies had gevonden dat je net anders had gereageerd. Ik denk dat jij Tutti Frutti hebt. Denk ik wel. Dat is lekker juist. Want ik heb een vieze kaalsmaak in mijn mond. Tamme. Bah. Nou, dan mag ik. Dat wieltje draait even lekker. Oh, nou wel. En dat is een oranje met dingetjes. Met, kijk, dat zitten van die stippeltjes op. Ik pak mijn oranje met dingetjes en dat is... Moeten we dat samen eten of zo? Ja, we moeten allebei dezelfde kleur. Hier nog eentje. Gewoon zitten op je kontje. Oh, wacht even. Maar 3. En ik zeg eerst wat het is. Dit is persik of kots. 1, 2, 3. Gaat ver. Oh. Ja, persik dit. Of je vindt het gewoon lekker. Ik had kots of ik had persik. Ik denk dat jij kots had. Gaat het maar? Ja. Ik dacht echt toen ik deze filmpje zag bij andere mensen. Ze stellen zich aan, ze overdrijven, niet zo smakken. Die overdrijven en zo. En dat valt mee. En dat doen ze alleen maar voor de views. Zo overdrijven. Ik kom daarop terug. Het is echt. Ik heb nou echt zo'n vieze... galsmaak in mijn mond. Ik niet. Lucky you. Ja, wacht maar. Hij draait niet zo goed, dat ding. Nee. Weet je wat? Die andere kant. Ook hebben we nog niet gehad. Die groene. Het is... Nee. Ja, maakt niet uit. Ik heb hem aan de kant gelegd. We doen hem gewoon zelf pakken. De groene. Wacht maar. Nog niet. Dit is... long clippings. Ik denk gemaaid gras. Is dat of limoen. Nou ja. 1, 2, 3. Limoen. En ik. Is die een beetje zuur? Even een beetje naar beneden. Moet wel in de camera schermen blijven.
Beetje zuur. Ik probeer met je mond dicht te kouwen. Beetje zuur. Heb je limoen? Nee. Heb je nog helemaal geen vieze gehad? Nee. Wat een rotspel. Oh, vind je de limoen wel lekker? Want nu is die vieze galsmaak weg van die kots. Die was echt niet lekker. Oh, en die hierna komt dus ook niet zo. Nu ben ik. Waarom? Nou komt de gele. Maar, kijk, en dat is rotte ei. Of, even kijken hoor. De gele, is dat dan? Of. Is dit dan de gele? Ja, is dit voor het schijn op straat? Ze probeert het te lezen. Even kijken. Volgens mij is dit... Ze lijken helemaal niet op het plaatje. Ja? Je zit lekker met je mond open te kouden de hele tijd. Dit is... Wacht. Boterpopcorn, dacht ik. Ja, dus dat lijkt wel lekker. Of rotte ei. 3, 2, 1. Waarom moet ik dit doen? Ik weet niet wat dit is. Ik heb rotte ei. Kauwe. Ik heb boterpopcorn, denk ik. Sorry hoor. Oh, ik ben zo blij dat ik deze niet heb. Ik heb boterpopcorn gehad. Nu wel, denk ik. Voor zijn plakkers lekker heet dat wel. Even kijken, blauw. Pak maar blauwe. Wacht hoor, dit is tandpasta of... Of... Oh man. Of... Die boterpopcorn is trouwens ook niet zo lekker, maar... Berry Blue. Ik denk bosbessen dan, Berry Blue. Maar is tandpasta ook lekker? Tandpasta, dat hebben we elke ochtend in onze mond. Ja. 3, 2, 1. Tandpasta. Ja. Dat proef ik. Ik ook. Ja, die vind ik niet vies. Was die rotte ei echt heel vies? Ja. Nu is het weg. Oh, dit is echt best lekker tandpasta. Kindertandpasta is het. Volmiddag hebben we al gehad. Misschien dat we die zo nog een keer doen. Nu gaan we naar chocoladepudding of dogfood. En wat is dogfood? Zweet. Nee, hondenvoer. Hondenvoer? Ja. Pak er maar één. Nou, ga je weer zitten een beetje. Dan kunnen ze je weer zien. Nou, jullie weten het. 3, 2, 1. Het is niet bijna. Hondenvoer. Net of dat je van die vieze leverworst in je mond hebt. Lijkt wel echt op een hondenvoer. Lekker heel deze snoepjes. Denk je dat Roosje ook wil? Als dat? Dus ze geven een lekkere bruine. Oh, godverdamme. Oh, ik vind het zo vies dit. Hondenvoer echt, hè? Ja, die was denk ik samen met die, nou, de kot... Verdomme, wie heeft dit spel bedacht? Snot of Juicy Pear? Dat is de groene met de stippeltjes. Oh, groen met de stippeltjes? Hé, hey, dat is geel. Dat is geel. Nee, dat is groen. Met de stippeltjes, denk ik. Dus, wat was ik nou? Snot of Pear? 1. 2. Peer. Lekker. We zitten gewoon te genieten van de lekkere smaken. Ja. De juicy peer is echt lekker. En dan de laatste smaak. Ik weet dus niet waarom hier geen stinkdiefspray in zit. Nou, maar we hebben die roze toch nog niet gehad? Jawel, dat zijn stinky socks of Tutti Frutti die wel als eerste had. Oh. Nu gaan we hem weer doen. En dat zijn babybillendoekjes.
Maar dat valt allemaal mee. Mm. Of kokos. Kokos is dat lekkerder? Ja, kokos is de lekkere smaak, schat. Kijk, een witte pak aan. Eén. Twee. Drie. Kokos. Ik weet nou niet of dit kokos is of... Mijne wel. Volgens mij ook, maar... Ik had nog een beetje van die juicy peer in mijn mond, dus... Ik heb nou een mengeling van lekkere smaken volgens mij. Ik vind hem niet vies in ieder geval. Mm. Niet wel lekker. Ja, maar ik wil hem nog een keertje doen. Ja? Maar... Ja. Dus ook drinken. Ik ben alleen die honden voor, die liggen hier. Ik heb nee, je hebt er een paar meer uit. Ja. Nou, nog een keer een rondje doen? Ja? Even snel, pak er wat drinken bij zou ik zeggen. Nou, dan doen we weer Stinky Socks of Tutti Frutti. Of welke? Ja, Stinky Socks of Tutti Frutti. Zijn dat deze? Ja, maar die. Cool. We gaan ze niet allemaal opnieuw doen hoor. Deze en nog een smaak in ons ook klaar. 1, 2, 3. Tutti Frutti. Dat is fake. Ik proef niks. Kauwen. Is een beetje zoetig of een beetje... Ik heb een serieuze kopje erbij. Tutti Frutti denk ik. Ja. Leuk als we dan... Zullen we nog één oranje doen? Dan zijn we wel klaar. Dan is het wel leuk geweest. Nee, die net de lekkerste. Nee, we gaan niet juist de lekkere doen. Oranje pakken. En dat is dan kots of persik. Nou, dan hoop ik natuurlijk ook dat ik persik heb. Want ik heb kots al gehad. 1, 2, 3. Persik! Hoor ik hem binnen. Jat. Oh, sorry. Pure leedvermaak dit. Gaat het goed? Oh. Gaat niet. Oh, loedermoeder. Oh. Nou, ik vind wel weer genoeg gesnoep voor op de zondagochtend. Nou, het gaat toch weg. Welke smaak vond je het lekkerst? Die kokosnoot. Vond je die het lekkerst? En welke vond je het vies dan? Die kots. En... Hey. En de honden voor. En wat was er nog meer? Ik denk... Ik van de witte. Maar babywijs heb je niet gehad volgens mij. Ja. Oh, ik denk de rotte ei. Ja. Vonden we het leuk om te doen? Ja. Nou, bedankt voor het kijken allemaal. Vergeet niet om je gratis te abonneren op mijn YouTube kanaal. En een duimpje omhoog. En misschien willen jullie nog meer challenges met ons samen zien. Dan laat het hieronder even achter. Verder wilde graag deze video met mama opnemen. Dus dat doe ik dan. Hij viel gelukkig mee. Die stinkdierspray, daar zat ik me op. Een beetje dat ik dacht van, oh jee, maar hij zit er niet eens in. Dus ik weet niet. Phew. Of die voor en wat. Maar goed. Oh, wacht. Een doosje staat open. Nee, dat is chocoladepudding en honden voor. Oh. En in ieder geval bedankt voor het kijken. En tot de volgende video. Doei. Doei.